is dit? Wat is dit dan? Ik heb geen idee. Ik zou het echt niet weten. 2010 of zo. Oh, wacht. Dit herken ik wel. Nee, ik weet het net. Zo, nou, 2022 of zo mensen? 2026. 24. Steenland. Hé, die ken ik. Die ken ik wel. Oh, ja. Nee, dat zie ik echt net weten. Maar ik ken dit wel. Ik heb dit wel vaker gehoord. Maar ik weet niet hoe dit heet. Dit is een monstershot ding van de hoenekop of zo. Oh, dat is Berenburg van Hoerenkoop dan, toch? Bier, Berenburg en Monstershot. Maar gewoon Bram. Is dit serieus? Dit is wel een mooi liedje. Dit is heel wel 2022 of zo. Voorstijnland, 2023. Ik denk dat dit... Ja, hij komt er 23. Jee. Poelenplan. Oh, wat is dit? Komt het niet echt zo hoenekap of zo? Ja, Mark Wismoor. Ik weet eigenlijk net wel wie dit is, maar het is wel echt een banger. Oh, deze ken ik. Hé, wacht, dit ken ik ook wel. Ja, Ik is mooi of zo. Ik denk hiervoor. 2020 of zo. Ah, het mag wel hiervoor weer komen dan, toch? Oeleplop. Ik Wismoor 2018. Ik ga nog nooit van Oele Plopje. Wie de fuck is dat? Hey.